we zal zo kan vertellen niet. Met mij heb je daar punten, en nu dan hem rem joh, in Wieberman. Met mij is een jongen. En dan is hij nog tussen, maar een beetje gezellig doen en in orde. No, ik ben mulen, mio Chinois, trenu dan, mio familie rond u met straat Wieberman gemessen, gaan we schijn? Ja. Ode. Du den inga vi samles alieso. Alieso, ja. Mio hebben daar gezien. Caletto er US, maar enfin, en nu dan hem mio en hem zicure mio aan trouw. Prima de pini, daar is wel aan draaien, touw, niet zo zo, nam ze me. En zo aan draaien de pini wonen ja niet barricade met dan. Me cale de tio da vea aan trouw. Ja.